Nou, een aantal jaren geleden tijdens mijn studie geschiedenis in Groningen, toen heb ik een onderzoek gedaan naar de koopvaardij van Schiermonnikoog. In de 18e eeuw was er in Schiermonnikoog een soort overgang van visserij naar koopvaardij en ook naar walvisvaart. Van Ameland weten jullie vast dat er allemaal commandeurshuisjes op het eiland staan. Schiermonnikoog heeft ook één zo'n huisje. De walvisvaart was hier in de 18e eeuw van veel kleinere betekenis dan in Ameland. Maar ja, het is toch wel een interessant verhaal. En ik dacht, ja, omdat ik daar toen onderzoek naar gedaan heb, zal ik er hier ook even wat over vertellen. Hiervoor heb ik ook een voorwerp liggen dat ik straks even zal uitpakken om jullie te laten zien. Schiermonnikoog was in de 18e eeuw, begin van de 18e eeuw, beroemd ook vanwege de schoolvisserij. De school die werd wel tot in Brussel, of Brugge en Hamburg verkocht. Die werd dan op het strand te drogen gehangen. En die was dus vrij bekend. En Schiermonnikoog had toen meer dan 100 visserschepen. In de loop van de 18e eeuw zijn dat er veel minder geworden. En ook op oesters werd ook heel veel gevangen. Maar er was sprake van overbevissing en uiteindelijk is dat dus ook minder geworden. Wat jullie hier zien, dat is een kaartje van Schiermonnikoog. Eentje uit de 18e eeuw en eentje uit 1809. En daar zien we ook dat hier een slenk loopt in het zuiden. Dat is een plek waar visserschepen toen nog eigenlijk binnen in Schiermonnikoog konden liggen. En die slenk, volgens mij ligt daar nu een plas. Dus dat is wel bijzonder om te zien. Schiermonnikoog heeft in totaal in de 18e eeuw, voor zover ik kon nagaan, vier commandeurs gehad. Dus dat zijn kapiteins op walvisvaartschepen. De drie daarvan komen uit dezelfde familie. Dat was Jan Jeldert de Groot en zijn twee zoons, Jeldert Jans en Hendrik Jans de Groot. We zien daar rechts de vangstresultaten van Jan Jeldert de Groot. Hij heeft toch een bijna 20 jaar gevaren. En daarna, uiteindelijk zijn twee zoons hebben het ook overgenomen. En dan hebben we nog een derde commandeur, dat is Chip Kateens. Deze commandeurs die vingen bijna alle walvissen bij Spitsbergen. Dus dat is een beetje in de buurt van Nova Zembla. En Jeldert Jans de Groot die is uiteindelijk ook nog één keer naar in de buurt van Groenland gegaan. Even kijken. Nou, hier hebben we dan Hendrik Jans de Groot. Ja, uiteindelijk is die. Kan ik nog terug? Kan niet meer terug. Daar gaat hij. Jan Jans de Groot die is uiteindelijk aan boord overleden. Maar zijn zoon Hendrik Jans de Groot, we zien hier dat hij maar twee reizen gemaakt heeft. Dat zat namelijk zo dat hij na zijn tweede reis is hij wat eerder van boord gegaan, omdat zijn vrouw zwanger was. En in de tussentijd heeft zijn schip nog een aanvaring gehad. En toen hij later weer terug aan boord kwam, toen is hij op staande voet ontslagen. En het is niet helemaal bekend waar het al lag, maar er wordt wel gezegd dat hij gesmokkeld had. Dus hij heeft uiteindelijk maar twee reizen gemaakt. En daarna is hij overgegaan naar de koopvaardij. Jeldert Jans de Groot, dus zijn broer, die heeft het wat langer volgehouden. Die is in 1767 begonnen en die is doorgegaan tot 1779. Hij voer op een gegeven moment voor dezelfde rederij als zijn vader. Dat was Klaas Heijn en zoon uit Amsterdam. En in 1777, toen heeft hij dezelfde reis meegemaakt, waar ook Hiddedeers Kat beroemd mee is geworden. Dus dat was die fatale reis in 1777, waarbij een heleboel walvisvaartschepen vergaan zijn in die barre winter. En ook Jeldert Jans de Groot die heeft daar een verslag van gemaakt, dus net als Hiddedeers Kat. Kun je de microfoon misschien iets verder dan? Ja, okay. Ja, dus Jeldert Jans die heeft het wat langer volgehouden. En in die fatale reis in 1777, toen had hij ook zijn zoontje Dirk nog aan boord.
Later is Jeldert Jans volgens mij naar Enkhuizen verhuisd. En Hendrik Jans die is hier volgens mij ook niet blijven wonen. Dus ik weet niet hoe ver nog mensen van het eiland afstammen van deze commandant. En dan hebben we nog een derde walvisvaartkapitein, dat is Chip Kateens. En het is wel bijzonder dat zijn huis ook nog altijd te vinden is hier op Schiermonnikoog. En volgens mij staan er zelfs nog een paar van die walviskaarten in de tuin, wat eigenlijk nu een soort tuinhekje is, zoals we dat op Ameland ook wel zien. En wat heel bijzonder is, is dat van deze Chip Kateens ook een schilderij is van zijn schip. Die andere commandeurs van Schiermonnikoog, die voeren allemaal voor een rederij uit Amsterdam. Maar Chip Kateens die voer voor rederijen uit Hamburg. Onder andere de rederij Robol. En daar voer ook Heer Dirk Skat wel een poosje voor. Die voer dus ook voor een Hamburger rederij. En het schip van Chip Kateens dat heette de Tweegezusters. En ja, dus deze Chip Kateens die heeft ook behoorlijk lang gevaren. En ook zijn stiefzoon Jacob Thomas Meijer. Die klom bij hem aan boord op van matroos tot stuurman. En die is later ook nog vrij rijk geworden in de koopvaardij. Op dit schilderij van de twee gezusters zien we ook een soort gedichtje staan. Linksboven. De twee gezusters is aan het varen door het ijs en door de baren. Wel de takels, wel gereed, geluk en behouden reis ermee, staat er. Ja, dus dat is wel... iets bijzonders. Er zijn ook scheepsjournalen van Chip Kateens bewaard gebleven. En gewoon ook monsterrollen. Ik ben een keer naar Hamburg geweest in het archief. En daar liggen dus echt een stuk of 10 monsterrollen. Dus daar zie je ook wat voor bemanningsleden er allemaal aan boord waren. En wat wel opvallend was, is dat op Ameland zie je dat heel veel commandeurs mensen uit hun eigen gebied wierven, zeg maar, om aan boord mee te varen. Maar die Schiermonnikoog commandeurs die hadden eigenlijk vrij weinig mensen van Schiermonnikoog aan boord verder. Dus voor zover ik kon nagaan, kwam ik eigenlijk maar 15 bemanningsleden tegen op al die schepen die van Schiermonnikoog afkomstig waren. Wat ook wel heel bijzonder is dat voor die scriptie heb ik dan ook contact gehad met Martin Schoenmaker van dit eiland. Hij zit hier achterin de zaal. Gaat even staan. En hij heeft dus ook dat schilderij nog in bezit. En dus ook wat hiervoor ligt. En dat is hij heeft ook nog een bestekset van die Chip Kateens. Daar zien we ook de initialen TT in staan. Die zien we hier rechts. We zien hier trouwens een van die monsterrollen. En hij heeft ook nog een mangelplank. En het schijnt geloof ik dat die ook door Chip Kateens gemaakt is. En dat is lijkt me heel bijzonder om dat hier even te laten zien. Dat is dus niet in een museum te zien, maar bevindt zich in deze privécollectie. En dat is volgens mij om kleren schoon te maken. En dat zou Chip Kateens zelf gemaakt hebben. Dus we gaan het even uitpakken en laten zien. Staat er beide dingen TT? Ja, volgens mij staat TT om inderdaad. Nee. Chip Kateens. Ja. En dat werd ook heel Chip Kateens of zo op de Hamburger monsterrollen. Met een huisbank, maar ik kan het niet helemaal goed zien. Ja, dat staat. Ja, dat is. Dus dat is eigenlijk het einde van de presentatie, maar die zal ik nog even laten zien. Ja.